Dames en heren, de organisatie nodigt u uit om allen naar de grote zaal te begeven. Dank u wel. Ik heet u allen hartelijk welkom in de gemeente Bodegraven-Reewijk, waar ik sinds 1 juli burgemeester van mag zijn. Ook hier staatskundige vernieuwingen, want sinds 1 januari zijn de gemeentes Bodegraven en Reewijk samengevoegd. Het is voor mij een eer om hier vandaag met deze gelegenheid het woord tot u te mogen richten. Een speciaal welkom voor de volmachtige ministers, de Rabat, Josepa en de Forest, dank daarvoor, van het Caribische deel van ons koninkrijk. Zij zijn de gevolmachtige ministers van Aruba, Curaçao en Sint Maarten en een zeer warm welkom in het gure deel van het Koninkrijk der Nederlanden. Alhoewel ik wel begrijp dat u ook hier mag verblijven door het jaar heen. En niet daarom, maar met de gevolmachtige minister van de eilanden. En een bijzonder koninkrijk zijn wij, dames en heren. Een koninkrijk met maar liefst 4 landen en dan ook nog eens een koninkrijk met een hele grote afstand van elkaar. En dat kunnen niet veel aan ons nazagen. En we zijn dus inmiddels ook een koninkrijk met 4 officiële talen. En 4, en dan weten de meeste Nederlanders al niet eens dat we er 2 hebben, namelijk het Fries en het Nederlands. Maar er zijn er nog 2 bijgekomen, namelijk het Engels voor Sint Maarten en het Papiamento, wat op Curaçao en Aruba wordt gesproken. En wanneer, ja, maar dat zijn die landen. Ook correctie, want Nederland, het land Nederland in het Koninkrijk op het land kant op die derde taal bij Engels is een van de 2 van die gemeentes van Nederland, is ook Engels. Zeker, en ik wilde uiteraard de 3 overige eilanden niet vergeten, maar zij zijn gemeente geworden en weer geen land. Dat is dan weer overigens wel heel belangrijk, want dan sta je namelijk burgemeester van een gemeente en dat bevalt heel goed hoor. En ik moet u zeggen, het lijkt mij wel een keer een eer om van een van die prachtige eilanden burgemeester te mogen zijn. Al was het maar vanwege het klimaat. En de aardige mensen uiteraard. Nogmaals, niet veel landen kunnen ons dat nazeggen dat we zoveel verscheidenheid hebben. En laten we trots zijn op deze verbondenheid. En als uiting van deze verbondenheid is ook het warme welkom dat onze koningin heeft mogen ervaren tijdens het staatsbezoek in Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En ons koningshuis heeft in het begin deze maand alle eilanden bezocht in een officieel 10-daags bezoek. En die tijdsduur die zegt ook veel over hoe het koningshuis denkt over de relatie tussen Nederland en de eilanden. En daarom ook mijn dank naar de organisatie. Het Vriendenschapsgenootschap Nederland Antillen Aruba. En op die naam kom ik zo nog even terug. De organisatie heeft een programma opgesteld dat eveneens in het teken staat van ontmoeting en verbondenheid. Ik heb een keer het genoeg gehad Sint Maarten altijd heb bezocht. Met mijn vrouw en mijn toen nog 1-jarige dochter die inmiddels 15 is, hebben we gezeild van eiland naar eiland en daarbij telkens natuurlijk ook de eilanden bezocht. Curaçao en Aruba, dat staat dus nu nog op het verlanglijstje, en Bonaire. Maar de andere eilanden hebben we dus een keer mogen bezoeken. En ik wil u een kleine anekdote niet onthouden. De bedoeling was dat we met 6, 7 schuilschepen zouden zeilen en dat heet dan een flotilje. En dan is er 1 schip dat leidt dat flotilje. Maar we bleken het enige schip te zijn. En mijn zeeervaring was niet veel meer dan het IJsselmeer. Dus dat is toch al heel wat jaren geen zee meer. Oké, in de Middellandse Zee hadden we dan ook wel wat gezeild. Maar met alle respect, dat is de Caribische Zee en de Atlantische Oceaan is toch van een andere niveau, kan ik nu wel zeggen. Maar goed, we hadden nog wel het moederschip, maar die had geen tijd, want die moest iemand van een heel ander eiland heel ver weghalen en die kon er ook niet bijhouden, want die hadden 2 masten en meer zeilen dan wij. En daarna, als u nou toch weggaat van Sint Maarten, dan moet je officieel stempels halen. En ik moet nou toch mijn verontschuldiging aanbieden aan Sint Maarten, want die officiële versterkstempels hebben wij nooit gehaald. Want hij zei, dat is zo lang in die rij, ga dan maar gewoon weg en zie maar als je op het volgende eiland komt hoe je eruit redt. Dus nou, dat doen we dan wel. Dus wij zijn 's ochtends vroeg weggegaan.
ervaren zonder de officiële stempels. En toen kwam ik op Sint-Eustatius aan, s'avonds laat. En de volgende ochtend gingen we ons melden bij de autoriteiten daar. Die hadden nog een prachtige heuvel, hadden ze een mooi gebouw neergezet. De deuren stonden open, de wind ging er lekker doorheen. En precies zo in de koelte zat daar een grote meneer van de autoriteit. Ik weet niet of dat de havenautoriteit is, maar hij had een prachtig uniform aan. En in het beste Engels meldde hij zich heel welkom, leuk dat we er waren. En hij pakte onze paspoorten en hij wilde al een paar grote stempels erin zetten. En dan moest hij $10 betalen of zo. En dan was het geregeld. En hij zegt hij, hey, de vertrekstempels van Sint Maarten ontbreken. Ik denk, oh jee, nou zijn we goed aan het dansen. Dat wordt een dagje terugzeilen. Ik zeg, ja, we zijn wel overal geweest. En dat was genoeg. Ach ja, zegt hij, op die grote eilanden doen ze wel dat maar. Wij hier op de kleine eilanden, wij doen het wel. Als er een kleine diplomatieke rail tussen de Eustatius en Sint Maarten bestaat, is mijn excuus daarvoor. Ik kreeg keurig de stempels en ik heb die $10 betaald en ben gauw weggegaan. En beloof nooit meer niet met de juiste vertrekstempels te zullen wegvertrekken. Eventuele rekeningen stuurt maar naar mijn privéadres, dan zorg ik alsnog maar ik vond het wel een mooie ervaring over de warmte die ik daar met de mensen heb gedaan. Terug naar het thema vanmiddag. Vroeger en heden zijn vastgesteld en de toekomst kunnen we nog beïnvloeden. En nu wil ik toch even stilstaan bij dat verleden. De vereniging waar we vandaag te gast zijn is ontstaan in 1989. Een landelijke vereniging die zich inzet om op basis van wederzijds respect de vriendschapsbanden tussen Nederland, de Nederlandse Antillen en Europa te bevorderen. En zij doet dit op basis van het gedachtegoed dat de culturen elkaar eeuwenlang hebben ontmoet en beïnvloed, waardoor een stevige historische band is ontstaan. En sinds 2010 bestaan de Nederlandse Antillen niet meer, zoals u weet. Curaçao en Sint Maarten zijn zelfstandig geworden, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba, we hadden het er juist over, zijn een bijzondere gemeente geworden en Aruba kent al sinds 86 de staatsapart. En ik moet u zeggen, ik vrees er dan ook even voor het voortbestaan van het vriendengenootschap, nu de staatkundige veranderingen sneller gaan dan de genootschap kan bijhouden, gezien de naam die zij draagt. En u begrijpt, ik maak een klein grapje, en het gaat niet om de naam, dat leren zeker ons al, maar het gaat om wat het genootschap uitdraagt. En die boodschap van verbondenheid kan wat mij betreft niet lang genoeg worden uitgedragen. En u moet maar even stoeien dan over die naam en dan komt dat vast wel goed. Het wordt, ik moet zeggen, vriendengenootschap, dat klinkt wel heel positief, dus dat zou ik erin houden. En hoe de rest oplost, weet ik nog niet helemaal. En misschien is vriendengenootschap van het koninkrijk, dat klonk mij wat saai en zakelijk, maar misschien is vriendengenootschap wel genoeg. En dan weten we allemaal wat we bedoelen van elkaar. Maar u moet daar maar vooral zeggen. Vanmiddag gaan we dus verder met elkaar in de toekomst. En ik spreek de verwachting dan ook uit dat het niet een eenzijdig staren in de glazen bol wordt, maar een gezamenlijk kijken naar de mogelijkheden voor een prachtige toekomst. De organisatie heeft haar uiterste best gedaan om dit met een gevarieerd programma mogelijk te maken. En ik had beloofd het kort te houden, dus ik wens u ook al een zeer plezierige middag. Ik kan helaas niet de hele middag blijven. Niet omdat ik u niet zou waarderen, maar ik heb ook wat familiaire verplichtingen. En die maken het voor mij niet mogelijk om nog heel lang te blijven. Maar ik blijf nog even stiekem een paar minuten kijken. En ik wens u nogmaals, en ik wens de vereniging en de volksminister een hele goede middag toe. En ik hoop dat die warme banden nog lang mogen zijn. En ik wens u dan weer graag hier terug in Bodegraven. Dank u wel. Zeg wat u doet en doe wat je zegt. Dus we gaan eerst even beginnen te zeggen wat we gaan doen. Geraldine? Allereerst hartelijk bedankt voor de woorden, meneer Van der Kamp. Ik wil nogmaals iedereen hier van harte welkom heten op deze middag die de VNA voor u georganiseerd heeft. Ik ben Geraldine van Buren. Ik hoop dat u mij allemaal kunt verstaan daarachter. Ja, gaat het nog niet? Nee? Ja, gaat het wel? Nu wel? Oké. Ik wil nu met u het programma, het overzicht van het programma bekijken en doorgeven. Allereerst begin ik met onze eerste gast, wordt zo direct Igma van Putten. Zij gaat voor ons declameren.
Vervolgens hebben wij 3 tafelgesprekken. En deze tafelgesprekken, dat gaat gevoerd worden door onze alle 3 gevolmachtigde ministers die hier al zitten. De gevolmachtigde minister van Sint Maarten, de heer Vogels. De gevolmachtigde minister van Aruba, de heer Abad. En de gevolmachtigde minister van Curaçao, de heer Osepa. De tafelgesprekken, het thema waarover gesproken gaat, het thema is, het eerste thema, waar komen wij vandaan en hoe zijn wij hier gekomen? Daarna, het tweede thema, dat is steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Zo, oké. En het derde thema is, de toekomst is van de jongeren en beseffen wij ons dat wel genoeg. En het laatste gedeelte, het laatste thema, daar wordt gesprek gevoerd door een paar jongeren die ook hier aanwezig zijn, die naar vooraan zitten. Dat is Paco Martina. Welkom. Even opstaan, de mensen even. En dan de tweede is Javier Santiago van Aruba. En dan Apollonia. En dan doe ik af aan violin. Oh, ik spreek het verkeerd. Ik moet u even zeggen dat direct na het tweede thema in het gesprek, tafelgesprek, bij een pauze even inlassen. Dat komen we zo op terug. Na deze 3 tafelgesprekken hebben we dan de kans bij het publiek mogen dan vragen stellen aan de gevolmachtigde ministers, aan de jongeren en ook natuurlijk aan de bestuursleden van het VNA. Ik wil even zo nu zeggen dat nu kunnen wij beginnen met het programma. Allereerst begin ik met Igma van Putten. Igma van Putten komt uit Curaçao. Ze is Spaans gestudeerd, dus ze is docent Spaans, maar ze is ook schrijfster. Ze heeft verschillende boeken geschreven, papierleerboeken, maar ook papiergedichten, boeken. En ze kan heel mooi declameren, maar dat moet u zelf even zo luisteren. Mag ik je nu aandacht geven aan Igma van Putten. Ja, er is mij gevraagd om vanmiddag van vandaag. Nou, ik moet u zeggen, het was niet makkelijk. Maar ik heb toch een paar gedichten gevonden die in te passen zijn in de thema's. Eerst laten we even stilstaan bij het verleden. De Antillen hebben nu een andere staatkundige structuur en ik denk velen met mij, zouden graag zien dat een aantal van onze oude, slechte patronen, dat we die achter ons zouden laten. Welnu, wij op Curaçao hebben wat eigenaardigheden. En die zouden we graag zien verdwijnen. Elis Juliana onder andere heeft een aantal of veel van die onhebbelijkheden aan de kaak gesteld in zijn 3 OPI-boekjes. Organisatie, planification, planning en independentia, onafhankelijkheid. En uit die vele onhebbelijkheden die hij behandelt, heb ik er 1 gelicht. Het thema is onverantwoordelijk gedrag en meten met 2 maten. Het gedicht gaat over een macho-man die vertelt hoeveel kinderen hij wel niet heeft bij zijn verschillende vrouwen. In totaal een dozijn. En dat al zijn vrouwen weten dat een huwelijk uitgesloten is. Maar, gaat hij dan verder, als de een of andere kerel denkt
dat hij aan een van mijn dochters kan komen zonder met haar te trouwen, dan zal ik hem zelf hoogstpersoonlijk castreren. In het papiamento klinkt dat zo. Porco, dat is zwijn of varken, dat klinkt nog erger. Awel, la Guinea-Bissau bon klaar. Pa botar na altura, ta kukem botar anda. Mito hamber riba mi mes. Porting o dos quizás. Kupa biste mi sapato. Ma di mi mes mi ta sigur. Kumi no ting kaber ku nada. Mi ting dos yu kumosa. 3 cuber, 2 cu rosa, 4 cu mina y 1 cu serafina. Natur, 12. 6 amber, 6 mui. Mi ta stima mi muenan, te boy mi planti pia. Y tursa, cu desunti casamento mi nota. Ma, si un desgraciado quiere que po bintofer com miljoenen, Isabela vai sin casa, well, hatami tabisabu. Y popo marca mi palabra, prometo solo sali et un porco capaz. Maar ook de Aruban, Habibe, heeft kritiek geleverd en wel op discriminatie. Dat deed hij in het gedicht waarin hij beschrijft hoe een jongen die door zijn grootmoeder was opgevoed tot de ontdekking komt dat hij een kleurtje heeft. Blanque huevo, eiwit, y 2 blaki racentje preto. En voor 5 cent zwarte krenten. Dus dat geeft een mooi bruin kleurtje. Maar ja, die arme jongen, toen hij zich dat realiseerde, toen keerde hij zich van zijn grootmoeder af en spuugde haar in het gezicht. Het is Keresententje van Habibe. Suela ginja clabello copra, azoyele descochi di lunda cusolo la gami passa. E la bulella cantella keresententje. Ginja clabello copra, abatisele. Signebe in missa, la gele bon strica. E la sintella cantella keresententje. Ginja clabello copra, adunele come bacca cu fungi y 3 bananas sa. E la hoce, la babe, la gulli, keresententje. Dilanti spil para, eta mirun cara di rubiano warapa. Blanchi huevo y 2 plaghe seggi preto. Cu disgusto e tabaglia keresententje, scupiendo den cara di ginja, clabè, giocopra. Voor het thema, dus ik hoop dat dat soort dingen tot het verleden gaan behoren. Voor het thema heden koos ik een gedicht van Pierre Laufer. En hij heeft het hierin over de katoenplant, Katoeniceda, die we als metafoor zouden kunnen zien voor het volk. We hebben het nu moeilijk, nieuwe structuren. We moeten onszelf behelpen. En deze plant die houdt zich stand in een smalle strook aarde, in een betonblok. En door de motregens wordt die aarde vochtig gehouden, waardoor die katoenplant zich door zijn levensdrift naar boven duwt en zo in leven blijft. Het gedicht heet ook Levensdrift. Voluntà di vida. Te d'encanto di sera, que su tai delegarito, e su blacci da mischinha, ma mireta para yanga. Forza bara, busca vida, pretendido e coqueta. Bon ciocca den blocchi beton. Mata lesba di catuna, criatura molostia, ma in brio, descendiente di Esnan, que cruzava hopi tempo ya passar, para recebida para nos pueblos. De maneira, ela tome promessa já na seu pecho, e que viva,
Eta primi, bem arriba. Desneif de ter a sushi, com fim de aguaceiro. Pai prova, com ainda tem pendiente missão de tempo bio. Het volgende is een gedicht van een Arubaan, van Nicolás Peña. En dit gedicht valt zowel in het heden als in de toekomst. Want Nicolás Peña die spoort ons aan, of zijn broeder, want het gedicht heet Traharumang, werkbroeder, om te werken, hard te werken. Want, zegt hij, zo zorg je ervoor dat je kinderen je zullen gedenken. Want uit de zaden die jij geplant hebt met je dagelijks werk, zullen vruchten groeien die zij zullen plukken en eten. Traharumang. Traharumang, trabai. Sola lanta y sola kai. Y bonsa mes quantortin. Tempo alastrabo bai kune. Kuni sinti bonta sintie. Traharumang. Gasta bo força e energia de mo trabalho, com tapabo, bo tristeza e alegria. Traharumang, Muha que gota dan di bosso do e tera caparibo. Core me sontere e chiamabo, e brasabo. Boiu non lo cordavo, e non lo come e frutta di essimia cuba planta panan, cubo trabalho di turdia. En als laatste een gedicht dat, ja, in de toekomst ligt. En een gedicht dat voor ons, Caribische Nederlanders, die hier gesetteld zijn, een beetje wrang aandoet. Maar wie weet hebben onze jongeren er wat aan. Degenen die nu studeren of degenen die net afgestudeerd zijn, die krijgen hierdoor misschien een impuls om terug te gaan en daar te helpen. Want het is het gedicht van Philip Rademaker en de titel is Jui Corso, Curaçaoenaar. En de ondertitel is Rima Paconta Kente Kayafo, aftelrijm. Want er wordt aan de hier woonachtige Caribiërs gevraagd, wie ben je geworden? Welke taal spreek je? Op wat voor muziek dans je daar ver van je eiland? Je dacht dat je Nederlander was, maar je bent daar vlees nog vis. Ze willen je daar niet hebben en jij wil hier niet zijn. Maar als we hier alleen doormodderen en de zaken eindelijk geregeld hebben, weet dan, opgestaan is plaats vergaan. Je was toch Nederlander? Jukorso. Rima Paconta Kente Kayafo. Jukorso Takimbota. Takimba Parabira. Takilenga bota papia. Takibalja bota balja leu fui botera ya. Jukorso bakay changa. Bakere nam palabra. Bakere bota holandês. E hasta boa identidade bakore entregar. Ataba o Jukorso. Bon samas ken bota. Bonta carne ni piscar. Passò nan un che vai arriba i bonche takibo. Jukorso che dava ja. Non sota toto bia. Maar ora kon ons bini klaar. Opgestaan is plaats vergaan. Een Holandees wat dan? Wanneer is het begonnen? Wanneer is het stapelstelwijziging al begonnen? We kunnen bij de ontdekking gaan zitten en allemaal, maar ik denk dat is een beter moment om het wat helderder te maken. Er is tijdens de oorlog, eigenlijk net na de bezetting van de oorlog van Nederland, is het een en ander begonnen. Ik heb een fragment gevonden van een toespraak van koningin Wilhelmina. Dat is echt een bandopname. Een toespraak gericht aan de gewesten, Nederlands Oost-Indië en Nederland West-Indië, want zo heette het vroeger, de Antillen. West-Indië en niet Antillen, dat komt elkaar, maar daar komen we straks nog niet op. En ze spreekt haar gedachten uit dat het een en ander moet veranderen.
Het fragment is in totaal 8 minuten lang, die ik gevonden heb, maar dat ga ik jullie niet aandoen. Ik heb een knip- en plakwerk teruggebracht naar de kernboodschap die dan brengt in een toespraak over onafhankelijkheid en het veranderen van het staatsbestel. Het is maar 1,5 minuut, ik vraag even je aandacht. Nou, daar zijn we, dat is als ja, die naam. In de overtuiging dat uw gedachten, evenals de mijne, niet blijven stilstaan bij het heden, maar uitgaan naar onze naaste toekomst, wil ik reeds thans in enkele brede strekken u mededelen hoe ik mij voorstel dat van een tijd die nog zal moeten verlopen, voordat de uren aanbreekt, waarin gij weer vrij zijt, het beste gebruik kan worden gemaakt om de toekomst voor te bereiden. Voor ons ligt een grote tijd. Dat ons staatsbestel met de veranderde omstandigheden en met de ervaring van de laatste tijd rekening zal moeten houden, is boven elke twijfel vergeten. Zo spoedig dit doelwit is, na onze bevrijding, zullen daartoe de eerste stappen moeten worden uitgezet. Ik geef u daarom allen in overweging tot dat ogenblik te wachten met verwezenlijking of voorbereiding van eventueel bij u opgekomen hervormingsplannen op staatskundig gebied. Gezette overweging daarvan schijnt mij om de tegenwoordige omstandigheden voor u en de zaak Nederland het beste middel om landsbelang te dienen. Beter dan overeind komen. Wat de koningin daar zegt is, we zitten in een oorlog, we moeten de staatsbestel veranderen, dat moet veranderen, dat weet ze ook, is het mee eens. Maar we zitten in een oorlog, we zijn bezet, wacht even met jullie plannen, tot na de oorlog en we zullen snel daarna aan de slag gaan. Even wachten. Even wachten, zei ze. Even wachten, dus in 25.000 dagen, 70 jaar en 3 koningen verder. Om dit te krijgen, dat Vaanse Berg als hoogste punt van Nederland veranderen naar Saba, Mont Sinai. Zijn we daarmee klaar? 10 was vorig jaar. November dit jaar heeft prins Willem-Alexander over ik en mijn volgende bezoek. Ik hoop bij mijn volgende bezoek met u persoonlijk de verbeteringen te bespreken. Nou, dat is dus op Bonaire geweest, een van de gemeentes van Nederland. Ja, hoe gaan we verder? Moeten we meer verwachten? Ik vraag de 3 bevolmachtigde ministers om aan tafel te komen. We gaan verder. Voordat we beginnen, wat was dat? Die inleiding. Interessant, 25.000 dagen later, 70 jaar, 3 koninginnen en de volgende koning die aan de startblokken staat. Wat verwachten we? Wat doen we? Wat mogen we verwachten? Even. Ik denk dat ik, voordat ik hier antwoord op geef, een beetje terug moet gaan in de historie, de geschiedenis. Zoals jullie weten, was voor 1936 hadden we kolonie Curaçao in onze woordigheden, bestuurd door de koloniale raad, bestaande uit 13 leden. 5 leden van de raad van bestuur waren vaste leden en 8 leden werden benoemd door de koning. Van 1936 tot 1948 ontstond de voorloper van de Staten
van de kolonie Curaçao. En het bestond namelijk uit 15 leden, de staten in die tijd, tot 1948. Waarvan 10 gekozen door kiezers en 5 leden benoemd door de gouverneur in die tijd. Wij zien dan in 1948 dat de staten van de Nederlandse Antillen uit 21 gekozen leden bestaat en in 1950 uit 22 gekozen leden bestond. De Tweede Wereldoorlog, waar we het net over hadden. Bij wat? 22 is een even aantal. Ja, dat weet ik. Daar ga ik dadelijk op in. Dat klopt. We zien dan in 1948 dus dat we te maken hebben met 21 gekozen leden. De Tweede Wereldoorlog zorgde voor een andere kijk op het koninkrijk. En dat heb je net ook zo'n beetje gehoord. En het kolonialisme. En kwam het verlangen naar meer zelfstandigheid, vooral in Nederlands Oost-Indië op, maar ook in Suriname en Curaçao en onderhoorigheden. We zien in 1948 ook een kentering, een herziening om bepaalde verantwoordelijkheden over te dragen aan de organen eigenlijk van de Nederlandse Antillen. De voornaamste wijzigingen waren instelling van een college van algemeen bestuur. Statenleden werden niet meer benoemd, maar gekozen. Iedereen 21 jaar of ouder mocht stemmen. We kregen vrouwenkiesrecht. Voor die tijd mochten vrouwen niet stemmen. En benoeming van vertegenwoordigers in Nederland voor Suriname en de Nederlandse Antillen. Kunnen wij de vertegenwoordigers als voorloper zien van uw functie? Ja, de vertegenwoordigers zijn de voorlopers van de gevolmachtigde ministers, dat klopt. Ja. De Staten in 1948 bestond uit 21 gekozen leden. Het zelfstandig streven van Aruba, in die tijd Separation genaamd, bracht nogal wat rivaliteit tussen Aruba en Curaçao. De zetelverdeling in de Staten werd toen gelijk, 8 voor Aruba, 8 voor Curaçao, maar 2 voor Bonaire en elk van de bovenwindse eilanden had 1 zetel in de Staten. We zien namelijk daarna dat Nederlands-Indië niks meer, die zelfstandigheid niet voldoende vond. Ze riepen daarom ook in 1945 de eenzijdige onafhankelijkheid uit. In 1949 vond de overdracht officieel plaats en ontstond Republiek Indonesië, waarbij in 1962 Nieuw-Guinea bij kwam. Van een 4-delig koninkrijk, 4 landen, namelijk Nederlands-Indië, Suriname, Nederlands-Antillen en Nederland, ontstond er nu een 3-delig koninkrijk, Suriname, Nederlands-Antillen en Nederland. We zien dus een kentering, een verschil. Het heette toen al Nederlandse Antillen. Ja, in 1948. Dat was de voorloper, was namelijk die waar ik het net over had. En in 1948 kwam de Staten van de Nederlandse Antillen voor het eerst. Daar werd de naam genoemd. Er kwam een interimregeling in 1950 en werden de beraadslagingen over de grondwet intensief voortgezet. Er kwam een eilandenregeling, 3 maart 1951, dat de eilandgebieden meer zelfstandigheid gaven. Ze kregen hun eigen bestuurscollege, ze hadden een gezaghebber al, ze kregen nu een bestuurscollege erbij en de eilandsraad. Wat de Staten betreft, besloot men nu over te gaan tot de volgende sleutelverdeling. Heel vreemd. Aruba, die bleef met zijn 8 statenleden. Curaçao 12, van 8 naar 12. Bonaire 1 en de bovenwindse eilanden 1. In december 1954 kwam eindelijk het statuut tot stand en bracht de verbondenheid van de 3 landen, Nederland, Suriname en Nederlandse Antillen, met zich mee dat het koninkrijk
wel bepaalde voorwaarden stelde aan die landen. Namelijk democratische inrichting van het bestuur, daar stond Nederland op. Verwezenlijking van de fundamentele rechten en vrijheden, de rechtszekerheid en deugdelijkheid van bestuur. Nederland stond dus op democratie. Waren ze daarvoor dus niet democratisch? Dat, ik zeg, in mijn ogen wel ja. Maar dat staat, ik zeg alleen maar wat zij eisten. Er werden 2 voorzieningen wel getroffen om het bovenstaande te waarborgen. De fundamentele elementen van de staatsinrichting mochten niet gewijzigd worden zonder toestemming van het koninkrijk. En natuurlijk de mogelijkheid, waar we ze iedere keer over hebben, tot ingrijpen vanwege het koninkrijk bij nalatigheid. Dus met andere woorden, high supervision, of wat wij in het Engels high supervision noemen, dat ze dat kunnen toedienen op de verschillende landen. In 1973 treedt het kabinet Den Uyl aan. In het verkiezingsprogramma van de regeringspartijen, in die tijd noemden ze dat keerpunt 72, stond dat Suriname en de Nederlandse Antillen voor 1976 onafhankelijk moesten worden. Sommige politici zagen namelijk de grote stroom van Surinamers naar Nederland als een bedreiging van de Nederlandse samenleving. In 1966 bijvoorbeeld woonden 13.000 Surinamers in Nederland. In 1975 waren er 110.000 Surinamers in Nederland. Naar aanleiding hiervan kwam de eerste aanpassing van het statuut in 1975, waarbij ook Suriname haar onafhankelijkheid verkreeg. Maar begrijp ik het goed dat toen ook al min of meer gedreigd werd op Suriname onafhankelijk en dan bijna opgelegd de onafhankelijkheid van de rest? Dat klopt, ja. Suriname werd toen onafhankelijk en werden Nederland en de Nederlandse deel afzonderlijke landen binnen het koninkrijk. Het ging tot 1 januari 1986. Toen kreeg natuurlijk Aruba zijn status aparte. De Nederlandse regering, vertegenwoordigd door minister Jan de Koning, ging slechts akkoord met status aparte onder voorwaarde dat deze status in 1996 naar volledige onafhankelijkheid zou leiden. In 1994 zien we dat onder minister Ernst Heers-Ballin dit ingetrokken is. De onafhankelijkheid van Aruba. Na het uitstappen van Aruba uit de Nederlandse Antillen werd de verdeling van de zetels in de staten Curaçao van 12 naar 14 zetels, Bonaire 3 zetels, Sint Maarten 3 zetels, Statius en Saba 1 zetel in de staten. Na de verschillende referenda op de verschillende eilanden in de jaren 90 werd een akkoord gesloten op grond waarvan Curaçao en Sint Maarten een status aparte binnen het koninkrijk zouden krijgen, vergelijkbaar met Aruba. Eerder waren er al afspraken gemaakt waarbij Saba, Sint-Eustatius en Bonaire de status van openbaar lichaam zouden krijgen, vergelijkbaar met de Nederlandse gemeente waar we vanmiddag al over hadden. Het is op 10 oktober 2010 dat zowel Curaçao als Sint Maarten zelfstandige landen werden binnen het koninkrijk. De vraag is natuurlijk waarom de structuur eigenlijk van de Nederlandse Antillen niet functioneel is geweest. Waarom heeft dat niet gewerkt? En natuurlijk zijn er allerlei andere redenen voor. Ik heb er een paar opgezond, er zijn er misschien meer. Of misschien zelfs dat deze, in mijn ogen waren die een paar van de meest kritieke redenen. Ik denk dat het nu interessant begint te worden, toch? Wat zei je? Ik denk dat het nu begint interessant te worden. Ja. Waarom werkt het niet? Ja. Nou, als je kijkt naar de statenleden, de politici, die kwamen namelijk in de eerste plaats op voor hun eiland. Je zat wel als lid van de Staten voor de Nederlandse Antillen, maar jouw aanhang zat op het eiland waar jij de stemmen, en die moet je dus
Voor die moet je opkomen. Dus in plaats dat men voor Nederlandse Antillen opkwam, kwam men voor zijn eigen eiland op. En dat kan nooit werken zo. Ja, dat is één van de redenen. Door tradities en de bevolkingsgrootte raakt de aflozing van de al zo schaarse landsdiensten op de verschillende eilanden, maar ook op Curaçao. Hierbij denk ik bijvoorbeeld aan landsfinanciën, aan de ontvanger, landsontvanger, politie, belastingwezen, immigratie. Noem maar op. En natuurlijk speelt er een rol de grote afstand, 900 kilometer van de benedenwindse en bovenwindse eilanden, hebben een kleine rol gespeeld. En je cultuur, je culture, zoals we dat noemen. Ja? En tradities zijn wat anders. Sint Maarten is meer Engels-Caribisch georiënteerd, terwijl Curaçao meer Latijns georiënteerd is. Dat zijn allemaal kleine dingen die een rol kunnen spelen, maar die zijn, de laatste is niet het voornaamste. De voornaamste zijn die 3 eerste. En daar wil ik het zo'n beetje bij laten. En heren, Aruba en Curaçao. Nou, ik vind het een hele interessante inderdaad, het geeft wel aan hoe de relaties in de jaren zijn geëvolueerd. Eén ding staat vast. Als je landen dwingt om samen te werken of samen op te trekken zonder dat er een meerwaarde aan bestaat en zonder dat er instrumenten beschikbaar zijn om het een en ander te controleren en te zorgen dat het goed loopt, dan loopt het helemaal mis. En dat is eigenlijk datgene wat er gebeurd is in die tijd. Aruba heeft altijd vanuit de hele geschiedenis gekeken naar een eigen rol en eigen belang, als we dat zonder schroom kunnen zeggen. Kunnen we zeggen dat eigenlijk Nederland niet goed opgelet heeft? Want als Nederland goed opgelet heeft in de afgelopen decennia in het Koninkrijk, dan ze heel veel kunnen leren voor Europa. Want dezelfde gemak, dat zullen wel hetzelfde gemak hebben in Europa ook. Ja. Dat is dus eigenlijk dat cynisch. Het was een ronde tafel en we zaten allemaal aan de ronde tafel, maar ieder met een eigen belang eigenlijk. En het was eigenlijk geen functional family, het was eigenlijk meer zoeken naar eigen inhoud, eigen belang. En nou, de kleine eilanden, de kleinere eilanden, en de heer Vogels gaf het al aan, op Curaçao, en dat was eigenlijk de insteek van Aruba, werden de belangrijkste beslissingen genomen voor de landen en voor de mensen die daar woonden. En met name voor Aruba was dat onacceptabel. We zaten aan tafel, maar dat was voor ons een beetje aan het korte eind van de touw trekken. En vandaar, en ik wil dit toch wel erbij zeggen, in 1948 was de heer Jean A. Eman die tijdens de rondetafelconferentie aan tafel bleef, terwijl de anderen ervoor hebben gekozen om terug te gaan, omdat wij een motie hadden. Vrucht van een enquête onder de bevolking, met als doelstelling meer zeggenschap, meer zelfbestuur voor Aruba. En dat zie je dan weer terug toen de onafhankelijkheid van de Nederlandse Antillen speelde na 1975 voor Suriname, dat Aruba heel snel was om de status apartheid aan te kaarten, omdat de vrees toen bestond dat na een onafhankelijkheid van de Nederlandse Antillen het heel moeilijk zou worden om een status apartheid te verkrijgen. Dus dat is de rode draad. Wel de bruggenslagen naar het volgende onderwerp. In het tweede deel. Ik had wel heel graag iets willen zeggen. Tuurlijk. Sorry. Als Dan komen we weer hier naartoe. ja, ik heb er was een zinsnede die me niet zo die niet beviel. Het heeft te maken met de Curaçaose dominantie die natuurlijk niet heeft laten werken. En het is opmerkelijk omdat het vingertje werd altijd gewezen naar Curaçao. Maar je ziet in de ontwikkeling is inmiddels Curaçao een land op zichzelf. Maar misschien is het voor de landen belangrijker om door Nederland te worden gedomineerd dan om gezamenlijk iets uit te voeren. Ik denk dat de Antillen niet heeft gewerkt, omdat
de wil om politiek uit te komen er niet was. Als je ziet hoe de verhoudingen waren, dat er 8 zetels waren in de staten voor zowel Curaçao als Aruba, terwijl de bevolkingsaantal toch verschillend was. Ik denk dat er als daar ten grondslag enige politieke wil was om samen te werken en te kijken boven het eigen belang en boven het eilandelijk belang, dat je iets verder had kunnen komen. Maar goed, is history. Don't use cry over spilled milk. Het is voorbij. Inmiddels denk ik dat wat de originele vraag was vanaf 41 tot nu. Waarom is het niet zo ver gekomen dat wij allemaal, laten we zeggen, onafhankelijk zijn? Ja, dat Helemaal onafhankelijk. helemaal los van het koninkrijk. Oké, je ziet dat de verschillende bevolkingen verschillende wensen hebben. Dat is maar goed ook. Maar er is nog iets wat belangrijker is. En dat is autonomie is geen lege huls. Autonomie is er daar omdat je denkt dat je met vrijheid, het gaat om vrijheid van een volk, je denkt dat met vrijheid, als je je eigen zaken zou kunnen regelen, dat je dan het beste met je volk voor hebt. Daar gaat het om, als je het over autonomie hebt. Vrijheid is niet maar, het gaat niet alleen maar om die vrijheid, maar die vrijheid is een vehikel om iets voor je eigen land te kunnen realiseren. In 86 heeft Curaçao toen Aruba in het statuut geïncorporeerd kreeg, dat Aruba via bepaalde artikelen van 58 tot 60, meen ik, statuut, de mogelijkheid zou kunnen hebben om volledig zelfstandig te worden en onafhankelijk te worden als Aruba dat wenst. Curaçao heeft daar toen niet voor gekozen in 86. Maar je ziet wel nu een andere ontwikkeling op Curaçao, waar Curaçao zegt nee, als het volk ooit die stap zou willen maken, dus dat betekent dat die artikelen niet gelden voor Curaçao. Die artikelen in het statuut die gelden alleen maar voor Aruba, artikel 58 tot 62. Ja, wat zeg je? Aruba-artikelen. Ja, dus dat zijn alleen maar van toepassing op Aruba. Je weet ervan, toch? Anyway, via... Hebben jullie goed gedaan? Helaas heb ik... Nee, maar het ging juist... class. Het ging juist omdat Aruba op dat moment eigenlijk volledig onafhankelijk had moeten worden. Maar had moeten worden en die artikelen zijn dan geïncorporeerd zodat de mogelijkheid er bleef. Maar Curaçao had toen niet voor gekozen. Maar inmiddels zie je een andere ontwikkeling op Curaçao, waar ook Curaçao dan denkt dat als, en dat is belangrijk, als het volk ooit onafhankelijk zou willen worden, dat die kans er ook voor die volk zou moeten zijn. Het is niets nieuws, niets vreemd. Het zijn internationale zelfbeschikkingsrecht die elke volk heeft, maar het moet alleen maar nou in het statuut worden geïncorporeerd en dat ook Curaçao dan een beroep op zou kunnen maken. Ja. Steun het op eigen kracht, doch met de wil elkaar erbij te staan. Daar heb je het over, meneer Rosetta. Toch? En dus u zegt, het was wel veel eigen kracht, maar weinig wil elkaar erbij te staan. Dat was dus eigenlijk het probleem. Er is een liedje van Chimbehide, die heeft over onafhankelijkheid. Luister even mee. Dios duna mi forza pa mi vida, Dios duna mi forza pa mi trabajando duro mi por lograr hobby, ayudando mi país pe progresar. Dios la haga mi vida independiente, si mi sabón kilonificar. Mi tincusia coopera, si no mañana mi mesta mal para. Mi tinku planta sembra cosvive y resolve problema. Mi tinku para mi nivel de vida, mi por despedir.
Io, tu nami un buon ortografia, pas que vividio mamas mio, mi tinco tra, mi tinco pa, mi tinco spotting envidia, se no mayan, da nos curta mal para, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, se no mayan, da nos curta mal para. We moeten samenwerken, zegt hij. Dat is dus niet goed gegaan afgelopen jaar. Autonomiemonument 6 vogels. Nou, vlag 6 sterren. En pot langzaam maar zeker begint de sterren te verdwijnen. Eerst zijn er 5 sterren geworden, de ene ster is steeds naar boven gevlogen. En ja, er zitten een paar eilanden onder de grote vlag. En nu zijn we hier. 3 landen. En daaronder, boven die 3 aparte landen, die dan onder de vlag van Nederland, eigenlijk dat op het vlag van Nederland zou zijn. Dat zijn dus Saba, Sint-Eustatius en Bonaire. En je ziet afgedekt daar nog steeds het autonomiemonument. En daar links, boven Aruba, 18 maart, vertel eens meneer Abad. Wat is dat? Nou, dat is het monument, bedoelt u? Ja, dat monument. Vertel. Dat is het monument op Plaza die markt. Plaza 18 maart, ja. 18 maart 48. En ik mis hier toch wel ook een beeld van Betico Cruz. Ja. Want het is wel degelijk begonnen in 48 en daarvoor zelfs. Maar het is toch wel geculmineerd in de jaren 80 met de status aparte van Aruba. Maar dit is een heel belangrijk monument dat aangeeft dat het volk op een gegeven moment heeft gezegd van wij willen meer zeggenschap en wij willen separation. Wij willen eigenlijk zelf op Aruba kunnen beslissen over onze toekomst en hoe wij omgaan met wat wij opbrengen als land. En daarvoor was het eigenlijk minder het geval. En dat is een rode draad door de hele historie van Aruba. Het is een hele aparte historie als je dat wil. Aruba is al 25 jaar, heeft een onafhankelijk status binnen het koninkrijk. En het geeft aan dat er een ambitie bestond sinds begin jaren 1900. Maar over de samenwerking gesproken, zoals ik zei, het statuut geeft het kader aan hoe je met elkaar omgaat, maar er was altijd een rol opgelegd aan de landen. Centrale regering vanuit Willemstad en heel weinig regering vanuit de landen zelf. En in 1954 is daar wel degelijk verandering gekomen met de Nederlandse Antillen en het statuut, wat eigenlijk de landen afzonderlijk, de eilandengebieden, toch wel veel meer zelfbestuur gaf. Wij denken zelf tegenwoordig dat er nog steeds ruimte is en nu vanuit meer vrijwilligheid om samen te werken. Ik denk dat het heel pragmatisch ook moet worden gezien, dat het niet opgelegd meer is, maar dat de landen op grond van hun eigen opvatting, op grond van hun eigen naar elkaar zoeken, inhoud kunnen geven aan een samenwerkingsverband dat een meer strategisch karakter nu draagt en gebaseerd is op vrijwilligheid. Dus elkaar opzoeken, de gemeenschappelijke gronden identificeren en dan gezamenlijk optrekken. En dat geldt ook ten aanzien van Nederland, want vergeet het niet, Nederland is ook land binnen het Koninkrijk. En wij horen vaak dat Nederland mag kunnen opteren om eruit te stappen. Nederland kan in het Koninkrijk stappen? Nee, dat kan niet. En dat is vanuit de non-disruption principle. Je kunt niet als soevereine stad gewoon eruit stappen. Anders laat je gewoon de brokken achter. En dat is gewoon door de VN vastgesteld. En dat moet heel goed duidelijk zijn
vooral bij de mensen die rondlopen met dergelijke gedachten, dat het onmogelijk is. Het kan niet zo zijn dat Nederland eruit stapt. Het is onmogelijk. Dus eigenlijk zeg je dat juist door het losknippen of loshalen van die ketens, waar de eilanden en Nederland aan elkaar gekluisterd waren, juist nu wordt het beter. Want eerst waren ze aan elkaar vastgeklonken en nu los en gaat het eigenlijk beter. Verwacht u dat? U verwacht nu dat ze los van elkaar zijn, zelfstandig zijn, dat het beter zou gaan. We hadden net over Antillen vroeger dat het niet ging. En nu gaat die samenwerken tussen de landen, tussen de 4 landen eigenlijk, Nederland, Aruba, Curaçao en maar dat het een betere samenwerking gaat worden in plaats van een opgelegde, opgedrongen. Ja, mijn stelling is dat wij af moeten van het blind staren op het statuut. Want het statuut is altijd gebruikt geweest om aan te geven dat er een bepaalde conflict of wantrouwen bestaat. Oké, dat vingertje van je moet je houden aan het statuut. Nee, natuurlijk, het is een kader waar wij ook eigenlijk met z'n allen overeenstemming met elkaar hebben bereikt. Maar het is een constructie, het is een kader. En in dat kader moet je gewoon elkaar zien te vinden. En die omslag moet je kunnen durven maken. En Aruba heeft het gewoon voor Aruba gedaan. We hebben nu sinds kort een samenwerkingsprotocol getekend met Nederland. Omdat wij elkaar hebben gevonden op bepaalde kaders. We delen normen binnen het Koninkrijk. Hè, en die staan ook verankerd binnen het statuut. En met die normen moeten we uitgaande van die normen moeten we met elkaar verder kunnen. En wij hebben hele strategische ligging in het Caribisch gebied. Dat is de reden waarom Nederland ons ook belangrijk heeft gevonden. En ook andere mogelijkheden, Frankrijk en Spanje, et cetera. Die eilanden liggen daar nog steeds heel strategisch voor Nederland, voor de landen zelf en ook voor Europa. En dat pragmatische denken moeten wij veel meer durven te doen. Niet alleen maar blind staren op het statuut en de regels, et cetera, maar een omslag naar wat kunnen we voor elkaar betekenen? Hoe kunnen we met elkaar verder? Hoe word ik er beter van? Hoe wordt Nederland er beter van? Hoe worden de nieuwe landen beter van? Om vervolgens gewoon verder te kunnen dan dat blind staren op het statuut en die conflicten, et cetera. Ja, dat is het punt. Ik vind het een heel... Ik vind het een heel mooie benadering van u. Het werkt ook. maar er is altijd een maar. En je weet toch, Curaçao staat altijd iets kritischer tegenover. Gaat om het gaat om dit punt. Het gaat om dit punt. En misschien kan ik dat verduidelijken met een voorbeeld. Als je getrouwd bent, meestal weet je niet eens wat in boek 1 staat van het burgerlijk wetboek over huwelijk. Ja? Maar het wordt wel belangrijk als er conflicten zijn. Dan moet je wel heel goed weten wat er in de wet staat. En de afgelopen periode was het iets spannend voor Curaçao. En de afgelopen periode, welke periode heeft het nu over? Ja, de afgelopen 10 jaar? Laten we zeggen de afgelopen jaar. Zelfs gisteren. Ja, en ding kan weer in Jesse doen. Nee, de afgelopen jaar. Niet dat een korte periode daarvoor? Nee, afgelopen jaar. Dus dat betekent dat je heel goed moest weten wat er precies in het statuut staat en hoe ver Nederland zou kunnen gaan op grond van het statuut. Anders is het gevaar dat Nederland dan denkt om verder te kunnen gaan dat er mogelijkheden zijn op grond van het statuut. Dus op dat moment zie je hoe belangrijk het statuut is, hoe belangrijk gedegen kennis van het statuut is. Anders kom je niet uit. Het andere punt wat je dan zegt over samenwerken en over het proberen te bereiken of over het proberen zo'n win-win situatie te creëren voor alle landen binnen het Koninkrijk, uiteraard, daar niet van. Snap je? Maar ik weet wel, en dat hebben wij allemaal gezien en meegemaakt samen, dat als het te heet wordt, en voor een klein land is het dan heel belangrijk om te weten, dit zegt het statuut, dus je kan wel met, en knipoog naar dan, je kan wel met bepaalde rapporten komen, maar het statuut zegt dit.
Snap je? Dus zover kun je niet gaan op grond van een statuut. Dan weet je dat we dan moeten samen met elkaar beslissen. Wat zegt u dan? Want we willen misschien verder, misschien willen jullie ook iets anders, maar op een gegeven moment houden de regels die aan elkaar vast. Heeft te maken met autonomie. Dus dit kun je doen op grond van bepaalde artikelen, dit kun je helaas niet doen. Het heeft niet te maken met samenwerking in dit geval, maar met eigen aangelegenheden. Dit zijn mijn aangelegenheden, dit zijn jouw aangelegenheden van het Koninkrijk. Nou, als je samen beslist om dat gezamenlijk te doen, goed. Maar als je zegt nee, dit is mijn aangelegenheid, dan moet je dan ook als Koninkrijk, alhoewel je misschien dat niet zou willen, dan moet je wel afblijven, want dat zegt het statuut eenmaal. De Antillen als land, Antillen bestaat nog steeds, mensen, maar alleen maar als geografisch gebied. Meer niet, maar als land bestaat er gewoon niet meer, dat moeten we echt over ophouden. Ja, of niet? Er bestaan kleine Antillen, grote Antillen. Antillen bestaat niet. Grote Antillen en kleine Antillen, correct zijn mensen. Dat zijn de geografische gebieden. Nederlandse bestaat niet. Die eilanden zijn los van elkaar. De ABC, Aruba, Bonaire, Curaçao zijn heel dicht bij elkaar. Sabes en de Staat Sint Maarten ook dicht bij elkaar. Is er een vorm tussen de landen in het Caribisch gebied van Nederland en de eilanden, dus de gemeentes van Nederland in het Caribisch gebied? Hoe is de samenwerking daarmee? Dus tussen deze 3 landen en de voormalige zustereilanden? Als ik mag. Er is een hele goede samenwerking tussen Sint Maarten en Saba en Sint Eustatius, de 2 andere gemeenten. En ik moet stellen, wij werken samen op met Winair, de luchtvaart. We vliegen daar elke dag 3 keer naartoe. Er is kadaster, doen wij samen. We hebben elektriciteit en water in fabrieken die samenwerken. Ze werken samen, is dat geen kabels van elektrische kabels? Nee, we geven ze ook gas en we geven ze elektriciteit en water. Alleen we willen daar een beetje van af willen. Wat wilt u? Nu dat ze gemeenten zijn geworden, hoort Nederland daarvoor te betalen, toch? Ja, tuurlijk. En niet Sint Maarten. Wordt er niet meer betaald of niet? Maar dan zeggen wij zeggen life is give and take, oké? Maar je kan niet blijven geven en je krijgt niks terug. Je wordt een tape nou en dan ook zo aan bestaan. Maar ik denk dat wij goed samenwerken. Trouwens, de familiebanden zijn ook heel hecht. Ik heb zelf familie op Saba hoor, ik heb familie op Stages hoor, ik heb familie op alle eilanden hoor, als je mij vraagt. Ja. En het is namelijk zo dat je op een gegeven moment die samenwerking moet behouden. En waarom blijven we niet samenwerken? Betekent nu zijn we allemaal landen en de Chinees zegt, je moet eerst afbreken, anders kan je niet opbouwen. Nou, we hebben afgebroken en nu gaan we opbouwen. Die relaties moeten beter worden. We zijn allemaal even belangrijk geworden in ons eigen land. We hebben ons eigen land en wij moeten nu samenwerken als landen en ook met Nederland om te komen tot betere samenwerking tussen de landen van het Koninkrijk. Maar dat moet niet eenzijdig zijn. Het moet van beide kanten komen. Bonaire is de B, tussen de A, B en C. Die is als land niet meer. Is de afstand tussen Bonaire en Curaçao wordt pas samenwerkend groter geworden. Want Bonaire is maar een gemeente. Vroeger waren er 3 pavimentstalige eilanden. En nu is Bonaire een gemeente. Is de samenwerking tussen die 3 eilanden anders geworden, beter geworden, minder geworden? Het is nog steeds in een bepaalde opstartfase. Je merkt dat Curaçao wordt benaderd om bijvoorbeeld bepaalde diensten te blijven leveren, omdat dat niet vanuit Nederland georganiseerd kan worden. Het is hetzelfde als maar wat betreft de andere eilanden daar. Je ziet een bepaalde ontwikkeling, maar om dat nu al te kwalificeren als beter geworden of slechter geworden, ik denk dat zo'n kwalificatie nog te prematuur is. Je ziet wel een concreet voorbeeld. Van de week nog was de minister van Gezondheidszorg hier, onze minister dan, mevrouw Constantia, die dan in gesprek was met minister Schipper over
hoe dan vorm te geven aan die samenwerking tussen op het gebied van gezondheidszorg op Bonaire en dan wat Curaçao zou kunnen leveren en zo. Dus je ziet wel een bepaalde benadering. Maar ik denk wel dat het te vroeg is om nu al conclusie te trekken. Meestal vanuit de politiek ben je geneigd om dat te doen. Het gaat slecht op Bonaire. Het is iets wat ik soms ook Ik ben verwacht een uitspraak van je, maar dat heb ik mee. Ja, maar als je dat als je dat zorgvuldig zou willen doen, dan moet je heel even het hele plaatje bekijken voordat je met zo'n oordeel komt. Maar voor de mensen daar weten wij dat het feit dat ze soms naar andere eilanden daar... Met daar bedoel je Bonaire of Curaçao? Voor de mensen op Bonaire, meer concreet, sorry. Ja. Mensen op Bonaire die naar Guyana moeten en dat daar bijvoorbeeld een andere taal wordt gesproken dan wat ze gewend zijn toen ze nog, ik beperk me even tot gezondheidszorg, toen ze nog op Curaçao kwamen voor die diensten. Wacht even, begrijp ik het goed dat sinds 10-10-10 dat zij voor bepaalde diensten die vroeger op Curaçao kregen, dat ze naar Zuid-Amerika gaan? Andere eilanden of andere landen in de buurt. Het hangt er vanaf waar het heeft te maken met het kostenaspect en ook met vanuit Nederland hoor je dan dat het te maken heeft met de kwaliteit, maar goed, dat leg ik ook heel even in het midden. Punt is dat je dat zowel Nederland als Curaçao tot een bepaald punt moeten gaan en kijken wat in het belang is voor beide landen. Dat is maar even, dat wist ik niet. Goed, andere opmerkingen? Maar misschien toch wel even, kijk, met het ontstaan van de bijzondere gemeente in het Caribisch gebied, is Nederland nu duidelijk aanwezig in het Caribisch gebied. Want Nederland is aanwezig door Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En dat brengt ook veranderingen met zich mee, andere normen. Nederland, het is een cohesiebeginsel binnen Nederland. Alle gemeenten moeten een bepaalde norm hebben. Dat spreekt ook voor het feit dat bijvoorbeeld structuurfondsen die afkomstig zijn van EU ook naar al die regio's gaan. Dus het gelden komen dan binnen. Voor Bonaire, dat valt nog even af te wachten, want er is toch wel een transitiefase. Dat is weer anders dan voor de gemeentes, de werkelijke gemeentes in Nederland zelf. Dat het niet 1 op 1 is. Ja. En daar wringt eigenlijk de schoen. Dus je hebt het over werkelijke gemeentes, dus er zijn ook minder werkelijke gemeentes, is de beste eigenlijk. Ja. Ja. Okay. En dat begrijp ik, dat de mensen, de Bonaireaan, kan dat niet accepteren. Want ben ik nou gemeente of ben ik niet? Ben ik volwaardig gemeente of niet? En dat is altijd het dilemma geweest eigenlijk. Laten we heel even ook bij Sint-Eustatius stilstaan, want ik heb begrepen dat Sint-Eustatius een belangrijke positie heeft. Want alle eilanden hebben de positie die ze nu hebben, bijna allemaal, gekregen op keuze, bij meerderheid. Dus gekozen voor onafhankelijkheid, deze 3 landen. En 2 van die andere 3 hebben gekozen om gemeente te zijn. Eentje niet. Meneer Vogels. Nou, kijk, er zijn referenda gehouden overal op de eilanden. Sint-Eustatius heeft namelijk gekozen om binnen de Nederlandse Antillen te blijven, maar die bestaan niet meer. Dus dat betekent dat je op jezelf staat. Antillen van 1. Het heeft het een beetje moeilijk gemaakt voor, en soms niet te begrijpen eigenlijk, want ze hebben er niet voor gekozen, waar ze nu in zitten. Maar van de andere kant, er is geen andere mogelijkheid. Er is geen andere mogelijkheid. Dat is een hele rare situatie. Ja, maar ik wil even toch weer terugkomen op die 2 eilanden samen, Sint-Eustatius. Want ik vind het sneu voor die mensen dat ze nu invoerrechten moeten gaan betalen. Ze hebben nooit invoerrechten betaald. Dus het was een free port. Dus wat krijg je? Dus vroeger konden ze naar Sint Maarten komen of naar Puerto Rico vliegen en 's morgens en 's middags weer terug. En konden ze inkopen doen en vrij binnen. Nu zijn er invoerrechten. Alles is zo peperduur geworden daardoor. En
nu komt de vraag natuurlijk, waarom Sint Maarten de turnover tax niet kan weghalen, zodat het goedkoper naar stages kan. Mijn vraag is, waarom daar de invoerrechten niet weghalen? Dan het blijft hetzelfde bestaan. Dus waarom moet Sint Maarten nu al een hele kleine begroting heeft, ja, en hopelijk wordt het goedgekeurd, hebben we een kleine begroting, ja, en dan wil je dat wij ook nog eens geld van onze turnover tax gaan verliezen om Saba en Sint-Eustatius, die eigenlijk Nederlandse gemeenten zijn, te assisteren. Dat is te gek om los te lopen. Ik heb maar één zin daarover. Ja. En ik begrijp deze verontwaardiging heel goed. Maar dat is ook iets wat Curaçao al die jaren heeft meegemaakt, ook tegenover andere eilanden die toen nog geen invoerrechten betaalden. Toen Curaçao wel invoerrechten betaalde en de Antillen dan staande houden, en dan hoor je dat Curaçao domineert. Maar nu snappen de andere eilanden wat het probleem daadwerkelijk was. Ik heb hier een antwoord op, hoor. Waar gaan alle dollars van Sint Maarten naartoe? Waar gaan alle dollars van toerisme van Aruba naartoe? Geen antwoord, dank u wel. Ik kan het heel lang maken, maar ik laat Nee, niet doen. We moeten vooruit kijken. We gaan over naar de lach, even naar een korte pauze, want ik denk soms sommige mensen even naar het toilet moeten. We komen hier terug. Dus we hebben nog het één onderdeel, dan komen we daarna gewoon terug. Mensen, we gaan even, zetten wij op. Daarna Ja. En toen rukken mensen weer terug.
land. We gaan even proberen vooruit te kijken. Hoe doen we dat? Je krijgt vanzelf, of je dat wil of niet, krijg je als mens een stuk bagage mee van je ouders. En die ouders van hun ouders. En die van hun ouders weer. Dus eigenlijk ga je zo terug een hele lange tijd in de tijd. Dat heet cultuur. Cultuur, in een van de vorm, wat voor vorm dan ook. Je krijgt een bagage mee. Hoe gaan we ermee om? Sommige bagages zijn vervelend. Dat wil je niet hebben. Maar die heb je toch. Hoe ga je daarmee om? We hebben een debat. We hebben een debat op internet afgeplukt. Ook hier weer met knip- en plakwerk, even kort, nog geen 2 minuten. Tussen jongeren. En het gaat over hoe ze om moeten gaan met het slavernijverleden. Heel kort. Als onderdeel van hun culturele ballast. Hier komt ie. De toekomst. Beseffen we wel dat de jongeren de toekomst hebben? Em discussão na Corsol, cada vez tem imensa história over o cativo, over a colônia. Nós não estamos falando assim, nós estamos a aceitar. Pero tem influência de no futuro. Pronto, é excuse para cada bebê contra o holandês e diz que pensei não será com nada. A história tem sempre. Nós não sai história, nós sai na escola e tá bom lá botar o papel. Sim, então Para está perguntando, está conhecido reino, nós tour de reino, está consciente. Organizar seguro aqui na Holanda, o cliente não sabe que a passar antes. Dus a história que nós papel over de o cliente não sabe se o grupo pro atrás de lá tipo na que atrás de lá é um ponto para ajudar nós. Pero depende como na atrás de lá, depende que como na visa, a teoria a mim tá ponto mim mesmo da realidade, bo que ajuda nós para nós chegar a ponto positivo. Men vond Elvis Presley chockerend. Zijn dans. Nou, Michael Jackson heeft zijn eigen stijl. Tegenwoordig lopen we met vleesjurken. Letterlijk vleesjurken. Dus als het te lang warm is, dan gaat het goed stinken ook. Dacht ik. Maar ze heeft allerlei prijzen in de was gesleept. Nou, dat is wat de jongeren doen. Ze doen wat ze willen. En zij bepalen het voor zichzelf. Wij kunnen willen wat wij willen. Zij kunnen willen wat zij willen. Vleesjurk, dat is wat zij willen soms. Of, en dat gaat goed ook nog. De toekomst van de jongeren, beseffen ons dat wel. Politici. Kijk, de jongere probeert bij een stemhokje te komen, maar hij is nog te jong. Hij heeft niks te vertellen. Mag hij dat? Goed. Dit is juist een punt naar de toekomst gericht. Dat betekent dat ik nu alleen maar op Curaçao zal focussen. Anders dan mijn 2 voorgangers die meer vanuit Antillen en tot een ontmanteling hebben gesproken. Dus het heeft niks met de leeftijd te maken, hè? Ik denk wel, ja, nee. Nee, maar het punt is, kijk, op Curaçao zelf, je ziet een ontwikkeling waar vooral de jeugd de voortouw neemt. In die zin dat er ook binnen de politiek zie je dat er een nieuwe beweging is gekomen. Onze beweging, onze partij, Movimento Futuro Curaçao, met toen nog een van de jongste, die de jongste premier in de wereld had geleverd. Dat betekent dat wij op weg zijn. Je hebt 2 benaderingen. Eén is van boven naar beneden. Dat is vanuit bestuur zorgen dat er een goed bestuur is. Want met goed bestuur zorg je dat de toekomst ook voor de jeugd rooskleuriger is. Zorgen dat er toegang is tot onderwijs. Je weet dat er verschillende uitdagingen zijn op dat gebied. Uitdagingen op het gebied van de taal die als leidend dient binnen het onderwijs. En je weet ook dat mensen als beste kunnen leren als ze in hun eigen taal worden onderwezen. Dus het is een enorme uitdaging voor het bestuur om al deze onderwerpen, om iets zinnigs op al deze onderwerpen te bedenken.
Andere uitdaging is bijvoorbeeld op het gebied van financiën. Dat je dan moet zorgen dat je huishoudboekje goed is. Want met een goed financiën zorg je dan ook voor dat de toekomst voor de jeugd beter is. Dus jullie gaan bepalen hoe de toekomst voor de jeugd. Worden ze daarbij betrokken op een of andere manier? Hebben ze iets te vertellen of komen ze niet bij het stemvakje? Nee, maar ik heb 2 benaderingen. Ik ben begonnen met van top to bottom. Oké, top. Ja? Ja. Okay. Dus er is wel een overheid die democratisch gekozen is, die geacht wordt om bepaalde dingen te doen. En ik heb geprobeerd aan te geven wat wij aan het doen zijn als overheid. Ook met verschillende spotjes, de zogenaamde postbus 51 spotjes, waar je het over ruwheid heeft en omgangsvormen binnen de gemeenschap. Sport staat ook hoog op het vaandel van onze regering. En er zijn vooral 4 kernpunten. Verhogen van de levensstandaard. Je moet zorgen dat mensen vooruit gaan. En je moet ook proberen als overheid de middelen aan te reiken dat mensen zichzelf zullen kunnen ontwikkelen en ontplooien. Je ziet dat de sociale cohesie binnen een gemeenschap belangrijk is. Voor ons is het zo belangrijk dat Curaçao ook met autoloze zondagen is gekomen. Oké, maar ik moet zeggen, ik hoor nu tot nu toe alleen maar dat de jeugd als kinderen een fles nog krijgen. Dus Nee. wanneer komen ze los met fles? Dus Het is nog steeds die top-down benadering. nog steeds, dat is heel lang. Dus, Ik weet het, maar... als een peuter die nog steeds een fles krijgt. Kijk, je kunt 2 dingen doen. Ja. De jeugd moet zich... uiteindelijk gaat het erom dat je je moet ontwikkelen om als burger binnen een gemeenschap te kunnen presteren. Daar gaat het om. Dus de middelen moeten aangereikt worden, zodat je jezelf kan ontwikkelen en ook het maximale kunnen halen uit jezelf. Ja? En van de overheid gezien moet er een aantal punten in place zijn. En dat probeer ik te doen. Er moet goed onderwijs zijn. Er moet financiën moet goed zijn. Jeugd heeft heel veel vrije tijd. Dat moet goed worden georganiseerd. Dat probeer ik zo'n beetje aan te geven. Vanuit de jeugd zelf en hoe zij kunnen participeren, zijn er verschillende manieren. Eén daarvan is dat op Curaçao er verschillende klankborden zijn. Bijvoorbeeld er is een jeugdparlement waar jongeren daar hun mening kunnen laten horen. Jeugdparlement, wat moet ik daarvan begrijpen? Dat is Fundación Bosdi Juventud organiseert verkiezingen op al die scholen. Die scholen kiezen hun vertegenwoordigers en die vertegenwoordigers komen bijeen en ze geven praten en discussiëren over bepaalde onderwerpen. Als ze eenmaal tot een bepaalde onderwerp zijn gekomen of een bepaalde conclusie daarover hebben, dan wordt dat dan aan de overheid medegedeeld. Dan weet je, oké, dit is zo'n beetje het standpunt van de jongeren op dat gebied. Dat is één van de mogelijkheden. Er zijn ook verschillende projecten binnen de barrios waar jongeren hun mening kunnen laten horen. En het gaat erom, je moet weten wat de jongeren denken als overheid en om vervolgens iets daarmee te kunnen doen. We krijgen straks een vragenronde. Ik ben benieuwd of de jongeren vinden dat het naar geluisterd wordt. Dan komen we zo op, denk ik. Ik weet niet of er voldoende Curaçaose jongeren hierin zitten, maar als dat zo is, dan... Oké, we we hebben de komen beste zo. één. We komen Mooi. Mooi. Nee, maar dat is het. Dus het is, nogmaals, samenvattend, het is het bestuur wordt, en dat is belangrijk, want we moeten niet de indruk scheppen of doen alsof dat de jongeren dan in de regering zitten. Dus die verhoudingen moeten scherp blijven. Het gaat erom dat er een regering is die democratisch gekozen is door het volk. De regering heeft de mandaat, de regering moet het werk doen, maar uiteraard moet je ook luisteren naar anderen. In dit geval hebben we jongeren uitgelicht, maar het gaat niet alleen om jongeren, het gaat ook om ouderen. Het
Het gaat om andere groepen die graag gehoord willen worden. En ik zie de mevrouw al knikken, want zo werkt het. Je kunt niet alleen maar zeggen, oké, alle aandacht moet naar een bepaald gebied. Het gaat om één gemeenschap en die hele gemeenschap moet dan functioneren. Ik begon te zeggen dat Aruba en Sint Maarten hebben gericht naar het verleden en het heden. En je gaat bijna de indruk dat die twee landen geen jeugd hebben. Nou, we hebben volop jeugd. Volop. Ik moet zeggen dat het belangrijk is, als je over de jeugd hebt, is het onderwijs. De opvoeding van die kinderen thuis, erg belangrijk. Dus er zijn nogal in onze gemeenschappen eensgezins families. Dus daar moet je ook voor zorgen dat er een oppas is voor die kinderen, want deze mensen moeten werken. Ja? Dus wij zijn dus ook op verschillende scholen op Sint Maarten begonnen met naschoolse opvang. In de zin van dat ze op school blijven. Ze krijgen een lunchpakket en blijven tot 4:30. En de ouders kunnen ze na afloop afhalen. Dat wordt betaald door de regering. Er zijn ook andere opvangcentra voor in de middaguren, maar daar moeten ze daarvoor betalen. Dus min of meer was hier in Nederland ook een grote lijn ook al hebben. Ja, klopt. En Aruba, doet Aruba nog iets op, als ik even mag interpreteren? Is dat echt iets aanvullend of is het meer van hetzelfde? Want we willen toch wel even de jeugd aan het woord laten. Nee, kijk, ik zou er een andere draai aan geven. En ik denk dat de inleiding heel belangrijk is, gewoon als ground rule. Je moet de voorwaarden scheppen, want de jongeren vandaag zullen de leiders van morgen zijn. En men zegt dat de dagen luidt, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En dat is heel belangrijk als je dat naleeft en ook begrijpt. Kijk, dit hebben we allemaal. We hebben treinmedia, we hebben van alles op Aruba. Maar belangrijk is dat je, en onderwijs is heel belangrijk, het is belangrijk dat je jongeren weet te inspireren. Weet te inspireren om de rol van leiders van de dag van morgen te kunnen overnemen. En hoe inspireer je de jeugd? Door hun te begrijpen, door hun te laten participeren. En om de voorwaarden te scheppen zodat zij kunnen leren, een professional kunnen worden. En tot volle satisfactie, en zodat ze hun doelen kunnen volbrengen. En hun ding kunnen doen. Hun ding kunnen doen bijvoorbeeld. Ja. En ze hebben ons ook geleerd om ons ding te doen. Daarom hebben wij, dus als nieuwe regering hebben wij een toekomstgerichte beleid. Wat niet alleen begint en eindigt met Aruba en de wateren die het eiland omringen. Maar we gaan verder kijken naar het Koninkrijk. En we gaan nog verder kijken naar Europa. En als je verder kijkt en Aruba ziet als een deel van dat hele grote kader waar wij eigenlijk toe behoren, dan zijn de mogelijkheden ongelimiteerd. We hebben een systeem van studielening ingevoerd. Waarom? Het is een liberaal systeem. Dat maakt mogelijk dat de jongeren van alles kan studeren. Je moet het wel terugbetalen natuurlijk, dat is een verplichting. Maar je gooit het open zodat de jongeren op basis van zijn aspiraties, zijn talenten, zijn kunde, kan worden wat hij dan later wordt. Aan de andere kant moet je dan ook zorgen dat je land dan ook ingericht wordt op een toekomstgerichte manier. En daarom hebben wij dan vervolgens ook gekozen om ons te richten op de toekomst. Wat is de toekomst? Green energy. Het is een perspectief voor, het is the next step to the future. En zo creëer je dan... We hebben een van de jongeren die ons iets meer daarover kan vertellen zometeen, dus daar komen we zo meteen op. Correct. En hij kan het als geen ander vertellen, want hij is juist het product van het hele proces. En hij heeft natuurlijk zijn kennis en kunde, zijn capaciteiten. Maar als land moet je faciliteren, moet je inspireren en de jongeren moeten vervolgens het vertrouwen hebben dat zij terug kunnen als ze ooit daartoe in staat zijn of ze dat willen, dat Aruba dan hun nog aanspreekt en inspireert. En dat is heel belangrijk om die binding
te behouden tussen je mensen en tussen je eiland of je land en je mensen. Want wij moeten het eigenlijk van de human capital hebben. We hebben geen grondstoffen. Ja. En als human capital is... Daar zitten ze, we hebben er 3. Ik wil even de jeugd even de gelegenheid geven dat u hier nog toch nog even zitten, want we komen aan het, nadat we meteen gesproken hebben, krijgen we vragen uit de zaal. Dus blijf alsjeblieft even zitten, maak het even klaar. From the Sun is proud to present to you Crucial Melody on the 27th of January, 7 p.m. at the Trees Lounge, Den Haag. The melody for the evening is about inmates with smartphones. Entrance is free of charge. This discussion is open to all current and former students of St. Martin, the SS and ABC staff. De burgemeester had het erover, ons koninkrijk, niet ons land, ons koninkrijk kent 4 talen. Nederlands, Fries, Papiamento en Engels. Sterker nog, het land Nederland in het koninkrijk kent ook nog steeds 3 talen. Nederlands, Fries, 4, Papiamento en Engels. Dus het Nederlandse koninkrijk, zowel als land. Nou, vandaag gaan we het een beetje gemeleerd houden, we gaan het gemengd houden. We gaan nu even over naar Engels. Dat is een van de talen van het koninkrijk. Apollonia, tell us who you are. So, as he already mentioned, my name is Apollonia Violinus. I come from St. Martin. I'm 24 years of age. I came to the Netherlands when I was 17 to study business management, which I have completed. And at the moment, I'm now studying international communication management. That's enough for now. That's enough for now. Please have a seat. De gevolmachtigde ministers hadden het erover dat de jeugd hun ding doen. Dat doen ze inderdaad. Meer een kwestie van geen fouten maken. Als je helemaal geen fouten maakt, nou ja, dan zijn de kansen groot dat het toch weer de eerste helft van zijn. Er zijn een aantal hele serieuze teams. Tokai is serieus, Michigan is heel serieus. Er zijn goede auto's bij. En doordat de regels zijn veranderd wat betreft de zonnepanelen, liggen de auto's ook dichter bij elkaar. Echt spannend, echt een mooie race. En we staan hier naast de en achter. En ik zou zeggen, samen met ook een mee. Dat was de Solar Race Down Under. En nu mag ik zelf een beetje informatie hebben. Ik ben Arubaan, ik ben blij dat een Arubaan Nederland heeft geleid. Want de coureur hiervan is een Arubaan, mensen. Ja, oké. Waar ben je? Nou, mijn naam is Javier Santiago. Ik studeer in Delft elektrotechniek. En ik doe nou mijn masters, power engineer. En ik hoop zo snel mogelijk klaar te zijn. En ja, dat is in kort. We gaan zo meteen iets verder praten. Do your thing. Soms heb je ook plezier erin.
18 jaar was de jongeman. 18 jaar toen hij geconfronteerd werd. 18, Paco. Hallo, ik ben Paco Martina. Ik ben 20 jaar oud nu. Ik studeer in Utrecht aan de HKU, muziekmanagement. En de rest hoor je dus straks wel. We're going to switch to English, one of the four languages of the kingdom, Apollonia. We saw from the soil mele. Mele, mensen, laat even de vertaling daarvan geven. Soms zou je zeggen, mele is roddel, maar nee, mele, roddel is gossip. Hij heeft ongeveer dezelfde status. Mele is leuk gossip, so when we say gossip is serious, but when we say mele, we can laugh in. Not true? Well, it depends. It depends because melee can also be quite scandalous, as we would say in some Okay. So it depends. It depends. But what you saw there was the From the Soil crucial melee discussion sessions, and actually why we chose the word melee is because everyone loves melee on St. Martin, and it was really to catch the attention of the students up here who we are initially targeting with this organization. And what brought you to do this yourself? Why? Wasn't it enough? From the Soil actually started as a collective effort by a few other St. Martin students, as well as myself, that thought, we need more social development activities here in Holland as St. Martin students because the presence is quite low. So we said, okay, well, if there aren't any things, out there existing, we can do it ourselves. So really this... You're Antillian toch? Why the extra necessity to do something for St. Martin? Sorry? You're Antillian. Je bent toch Antillian, zeggen ze. That's what they say. So why the necessity? Well, the social issues which we do discuss at these discussion sessions is not just limited to St. Martin. However, that's where I'm coming from. So I can only relate to the issues at home. But of course, everyone is welcome. Everyone is welcome. Yes. Paco also? Paco. Xavier, everyone is welcome. Okay. Do you have any questions for now? Or you to blame it for the gevolmagtigde ministers? Or you want to park that for a while for later on? Well, I definitely would have questions, but as we continue. Okay. Xavier. Wat doe je? We hadden de gevolmagtigde gehad over milieu en energie. Wat hebben we aan jou? Wat heeft er ook aan jou? Behalve dat je nu naar de race voor Nederland wint. Nou, ik heb deze afgelopen jaar eigenlijk heel wat geleerd en ik ben bewust nou wat duurzame energie wat mogelijk is. En als wat wij hebben gebouwd, ik ken dat nou, dus nu kan het ook gewoon op de eilanden toegepast worden. Dus er is heel veel mogelijk. En daar wil ik wel een bijdrage aan bieden. Duurzame energie heet dat, dus windenergie, zonne-energie. Dat lukt hier in geval in Nederland niet zo heel goed. We proberen nog een bepaalde percentage te gaan de komende 20 of 10 jaar dus. Voor zo'n klein eiland, of die kleine eilanden, landen als Aruba, St. Maarten, Curaçao, is dat een haalbare kaart om daar veel tijd en geld aan te besteden? Is het de moeite waard? Nou, als het, in kort gezegd, als het hier al doen en de moeite waard vinden, dan is het op Aruba, Curaçao echt, of de Antillen heel wat meer waard, want daar heb je heel wat meer zon, heel wat meer wind. En gewoon ideaal, gewoon perfect. Maar waarom hebben ze dan nog niet genoeg daaraan gedaan? Want als je nu terugkijkt en je ziet hoeveel windmolens er zijn, weinig. Nou, we weten dat het een park is. Maar het had meer gekund, toch? Waarom wordt niet meer in geïnvesteerd daar? Of ga je dat straks doen als jij dan weer is? Nog niet. Ah, je bent er nog niet. Je bent er nog niet. Paco. Yes. Het lijkt alsof jij helemaal feestbeest bent. Ja, zo? En wat heeft dat soort muziek, is dat Antillianen? Wat house daar, dit is gewoon, had net zo hier in de polder kunnen zijn, of niet? Nou,
het is dat ik niet hier vandaan kom, maar toch wel echt interesse heb in muziek dat hier vandaan komt, Europa, dus dat house muziek. En ik dat heel graag wilde introduceren op mijn eiland. En op een grote manier, wat ik nog niet eerder heb meegemaakt, zeg maar. Ik wilde iets nieuws, ik wilde iets groots. En ik vertelde ook al aan Javier, ik begon op mijn 16e eerst met draaien als DJ en muziek maken, et cetera. En op een gegeven moment wilde ik dat ook, wat ik als heel erg interessant ervaarde en als heel erg leuk ervaarde, wilde ik met mijn medemens ook delen, zeg maar. En dat was heel mooi uitgepakt, want Curaçao had er zeker interesse in. Maar als ik wil zeggen, als jij als DJ zou optreden, of Henk, ik wil een naam tegenwoordig gebruiken, als een 20-jarige als DJ zou optreden en dance muziek of house muziek zou spelen, laten horen. Zou daar een verschil tussen zien te horen zijn? Of is die van jou precies dezelfde en alleen de persoon die erachter staat verschillend? Muziek, ja, iedereen weet dat er verschillende genres zijn in muziek en elke artiest, dan artiest in dit geval de DJ, heeft zijn eigen stijl in het draaien en het presenteren van het muziek dat hij leuk vindt. En ik denk dat ik wel een hele aparte stijl heb daarin, want ik breng natuurlijk de invloeden van de Cariben. En Henk brengt de invloeden van Nederland, waarschijnlijk. Ik hoop het voor Henk wel. Een typische Nederlandse naam. Henk. Apollonia, how long are you living in Holland right now? It's already 7 years. 7 years, you're not going back, are you? No. No, not at all. Not, I mean, going back to St. Martin? Not the one, Oh, not sorry. Whoa. Yes, most definitely. Most definitely. What's keeping you here? I want to complete my study first. You want to finish this first and then you're going back, definitely. Yes. Okay, when will that be? Hopefully in the next year. Next year? Yes. So we're going to miss you in 2013 then? Yes, that's the year. Let's hope for you that you succeed in that. The same thing, hetzelfde voor Javier. Hoe lang nog blijf je dan hier? Of ga je, zoals ze zeggen, ervaring opdoen en plakken? Nou, dat is niet mijn bedoeling. Ik hou van uitdagingen. En ik zie zeker een uitdaging om Europa groen te maken. Dus eerst wil ik mijn studie afronden. En vanaf daar wil ik echt kijken hoe die uitdaging eruit ziet. En dan wil ik natuurlijk wel aangaan. Oké. Paco, je bent niet meer op Curaçao. Je woont nu hier en studeert hier. Ja. Dus we moeten de Dance Amnesia Festivals missen op Curaçao? Of gaat iemand anders het oppakken? Nee. Ik ben sinds dit feestje wat jullie net gezien hebben, dat is de afgelopen zomer geweest. En Amnesia Curaçao, de organisatie, die bestond al voordat ik met het concept, het idee Beach Festival kwam, bestond Amnesia al met hun nieuwjaarsfeestjes. En die organisatie is nu een eenmanszaak geworden, waar ik ook onder val. En we doen het gewoon nu 2 keer jaarlijks. Een eenmanszaak, zeg je? Ja. En je valt onder een eenmanszaak? Ja, of tenminste, ik hoor bij die organisatie. Oké. En wie is die ene man dan? Die ene man is Walid, ik representeer trouwens hier ook mijn partner vandaag. Ik heb het niet alleen gedaan. Ik heb het samen georganiseerd met Walid Samander. Walid is een van de oude kerel? Nee, dat is ook een jonge vent. Hij zit trouwens... Samander. Ja, Walid Samander. Ja, en hij zit ook op de TU Delft. Wat doet hij op TU Delft? Hij doet industrial design. Industrial design? Yes. Jouw studie kan hem iets relateren aan Amnesia, maar wat voor industrial design kan je toepassen op zo'n Amnesia Beach Festival? Het enige wat ik hier kan zeggen is dat hij er heel erg veel passie voor heeft. Passie heb je nodig, passie heb je nodig.